from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. We hakken de week door midden met een nieuwe aflevering van de Zomer van ZVL. Vandaag bevinden we ons aan de grens met België. We zijn namelijk in Heikant. Een dorp dat de laatste tijd nogal in groei is. Zo telde de basisschool vorig jaar 40 leerlingen. En nu staat de teller inmiddels al op zo'n 70. Vroeger was het wel anders en daarom wordt er nu een boek geschreven over het dorp. Onder andere over bijvoorbeeld de vlasbedrijven die er vroeger waren, maar dus ook over de groei. We spraken erover met Karel Martinet. Ja, we zijn bezig met een boek over Heikant en daarin hoort de geschiedenis van de Heikantse kerk natuurlijk ook. Wat zijn dingen die je nu al tegengekomen zijn? Nou ja, nog een keer bijvoorbeeld het feit dat er niet genoeg geld was voor de bouw in 1930, omdat het was crisis. En al die vlassers die een toezegging hadden gedaan, bijvoorbeeld van 500 gulden, die hadden ineens een jaar later geen geld meer. En daarom is er zo enorm bezuinigd op de kerk. En je leert zelf ook nog heel veel uit zo'n zoektocht naar de geschiedenis? Ja, je leert er altijd uit. Je stuit altijd op dingen die je nog niet wist, nee. Wanneer kunnen we het boek verwachten? Volgend jaar, in mei. Dan leggen de vogels in, maar dan komt ook dat boek. Volgens mij hebben we hier te maken met een echte heikantenaar, of niet? Oh, Heikantenaar, dat is veel gezegd. Ik ben hier ook maar aangespoeld. Kom ik van veel verder natuurlijk, uit de middeleeuwen. Nee. Het is lang geleden. Maar goed, we zijn aangespoeld op de Heikant en men hier naar onze hosten. Het is hier leuk. En zijn er genoeg voorzieningen voor marionetten? Ik ben ze nog altijd aan het zoeken, maar wat ik nu zit, is het heel goed. Ja, wat ze hier ook op Heikant hebben is een duivenclub. En iemand die daar onderdeel van is en heel veel van duiven houdt, is Wilfried van Houten. Vogels, duiven, dieren, dat is mijn passie. Zat het ook echt in de familie? Het zat in de familie samen met mijn broer en mijn oom. Dat waren echte duivenmensen en ik ben er alleen nog van overgebleven en ik vind het geweldig. Hoeveel duiven heb je hier? Ik heb in totaal 90 duiven, jong en oud en kweekduiven. Maar mijn vliegduiven, waarover we nou bij staan, dat zijn 20 koppels. Dus ik speel met 20 doffers, doe ik de wedstrijden. Ik doe netjes mijn best, er zijn altijd betere. Ik mag gerust zeggen, ik ben niet bij de slechtste duifliefhebbers. Een nieuwe kans om de topografische kennis van de Zeeuws-Vlamingen te testen hier in Heikant. En omdat we het gisteren niet konden doen, doen we vandaag waar waren we gisteren? Walshoorde. Waar zijn we vandaag? Heikant. En waar zijn we morgen? Zaamslag. Kun je mij aanwijzen waar Heikant op deze kaart ligt? Ja, dat is goeie, maar dat zal hier ergens zijn, hè? Nou, dat is precies het plekje waar het is, zeker. Morgen is de Zomer van ZVL in Zaamslag. Weet je dat te liggen? Dat is denk ik hier. In één keer goed. Kun je ons vertellen waar Walshoorde ligt? Oh, even kijken naar het veer, dat zal hier ergens zijn. Ja, de week is doormidden gehakt. De woensdag zit erop. De Zomer van ZVL was vandaag in Heikant. Dat was leuk, hè? Het was een heel leuk, leuke gesprekken gehad, leuke mensen ontmoet, maar in Heikant is het volgens mij altijd leuk. Zeker. En hopelijk is dat morgen ook in Zaamslag. Dan zijn we er weer van 9 tot 12 op de radio en om 6 uur op tv. Graag tot dan!